Dat zie je. Kijk, wij kennen ze niet, maar in Duitsland zijn ze hier helemaal geil op. Kijk eens. Ja. In Duitsland, hè? Ja, dan zijn ze helemaal geil op deze dingen. Hier, Herren und Mädchen. Alter Buller. Alter Buller. Victory der roep. Alter China Buller. Alter China Richtig Buller. geile Bulle. Twisted freaks and twisted hoes. Warning, do not attempt any of the stunts you're about to see. Hier, Buller 2. Hoeveel gram zit erin, joh? Zo'n snipperapparaat. Geen idee, maar dat is oude badge voor mij. Ja, oude badge. Ja, 2018, 19. Toen ze nog goed waren. Ja. Maar stek aan. Gaan we eens kijken. Zo, die daarvoor. Oh, oh ja. Dat is ladycrackers. Wacht, we trekken even het lontje even. Hier. Ja, dat is best zo. Dat was er gek vanaf. Ja. Dat zijn nog flinke hoor. Even. Ja. Fucking hard, man. Hey, je krijgt gewoon piepoortjes, hè, gewoon. Dat is goed. Hey, serieus. Lekker, man. Oké. Het zijn de Bullen D. Ja. Dat zie je. D. Oké. Stik erin. Maar die doen het net zo. Die doen net zo hard, denk ik. Zo. Hey, die zijn nog harder. Zo. Hey, dat kleine die uit 1992, dat ding steekt echt gewoon hard. Steek aan dat ding. Ja, Rob Victory. Ja, ja. Zo. Knal best. Wij kennen ze niet. Het zijn 1960. Duitsers. Ja, daar waren ze oorspronkelijk uit. Alleen ze hebben ze opnieuw uitgebracht. Dat zie je. Kijk, Wij kennen ze niet, maar in Duitsland zijn ze hier helemaal geil op. Kijk eens. Ja. In Duitsland, hè? Ja, dan zijn ze helemaal geil op deze dingen. Hier, Herren und Mädchen. Alter Buller. Alter Buller. Victory der roep. Alter China Buller. Alter China Buller. Richtig geile Ja. Bulle. Spulletje dit. Alter Buller. Ah, deze. Goed zo, later en China Bullet D. 1960, zo horen ze origineel te zijn. Ja. Nog andere ook. Die, Ja, die zijn ook goed. die gaan we ook vergelijken. Die zijn fucking goed. Hier, 4,2 gram. Ja. Oude troep. Lekker, man. Oude wedstrijd. Hey, die deed ik altijd vroeger altijd losmaken. Ja, wij hè? ook. Ja, tuurlijk. Gek zeg. Maar het is nog echt de ouderwetse. Ja, mooi. Ja, dat zijn ze. Legerconcert. Ja. Huurbrug. Hier. Vuurwerkshoppen.nl. Ik weet niet eens dat ik die... Ja, 1,5 gram. Maar Victor hierop, gaan we eens kijken. Maar wat waar heeft die fucking... Waar heeft die al vandaan? joh? Gooi maar gewoon daar. Ik sta nou toch met mijn rug in de wind geloof ik. Ja, ik weet niet hoe hard ze gaan. Nee, ik ook niet. We merken we vanzelf wel. Oh, dat doet het goed in ieder geval. Zo. Ja, dat is gewoon Nederlands spul, man. Ja. Stond die iets te dichtbij, denk ik. Hey, die knallen gewoon perfect. Die doen een godverdikke Ja. hard, hoor. Hey, dat is voor Nederlands vuurwerk, hè? Tenminste, een Rubro, Nederlands verkocht. Hebben die hier gekocht? Ja, In Nederland. Kijk eens. dit is al een tijdje geleden, maar... Oude tering zo. ja, dat is... want ik deed altijd alles verzamelen, maar ja. Ah, dit is wel dichtbij. Zo dan. Dichtbij is goed. Hey, heftig. Maar Nog weet je man. Ja, nog 2 heb ik, hè. Hebben we nog 2? Geef knallen. Ja, die zijn gewoon goed, man. Oh, ik Lekker, man. Hey. Goeie lontje. Oh, oké. Oh, netjes. Hey. Oh. Gooi je straks wel weg. Tuurlijk. Nou, net niet. wel van zachter. Oké, jongens, Kijk, en leuk. dat was hem. Later en de team. Zeg. Ja, dat klopt. Klopt die hard wel? Nou, dat weet ik eigenlijk niet meer. Volgens mij niet. Deze wegstaan als je het weet. Waar, Maar hij hier? kwam dus wel. Ja, maar niet zo hard. Komt er nog zo'n smelding uit? We vroegen altijd Ja, lekker het ruiken. zijn wel, Hier.
toch een beetje... Hey. Hier, kijk, zo smult een beetje Ja. binnen. Ah, hij is nou uit. Ja, rook altijd lekker, man. Gezegd, met die herretjes hebben Ja. we nagemaakt. Alleen het is niet... ja, ik vind het geen succes. Het zijn goedkope dingen. Ik vind het geen succes, geen kwaliteit, laat ik zo zeggen. Ja, maar doen het lang. Kijk. Ja. Het duurt lang voordat het klapt. Ja. Dat is wel... Ja, wel veiligheid. ja. Kijk dan. Funkasina Bouladé. Ja, Funky. Funke. Ja. Allemaal horen. Ja. Kijk hoeveel gram zit er nou in? 4,5 gram. Ja, dat zijn nog goeie hoor. Ja, laat maar zien. Nou zeg. Laat maar zien die rommel. Kijk, een hele goede... Kunnen we er dichtbij staan of wat? Kijk eens hoe mooi. Au. Hoi. People, hè vriend? Weet niet. Ja, top. Hier, 13 gram hè, van dit jaar. 2022 bedoel ik. Gipskrallen. Er moet 13 gram in zitten, zeggen ze. Dat moeten we even testen. Oké, nou ja. Maar dat is geen 13 gram. Maar wel lekker. Ja, gipskanaal. Hierheen. Dat zo. Water, piemels. Hoi. Leegsteken en gekend. Iedereen gaat kijken weg. Wat vind je het, jongen? Ja, stofzuigen joh. Ik pijlen hoor. Oh ja, dit is Aan de grond hè, tot aan de grond. Oh ja. Hier. 2023 en dat is champagne. Proost. Ja. Lekker, staat Victory. Hier. Ja. Gek zeg hij. Nog. Ja hoor. Oh, bij de buurman. Ook weer bij de Op het grasveld. Oh, in een plas. Oh nee. Flitspaaltjes, grenspaaltjes. Even kijken, dit is ook nog wel apart. Deze ook. Met water. Hop. Oké. Pak je tegelijk. Dat was het. Foto maken. Ja, weer. Deze hebben we al 3 keer gehad. Nou, omdat ze goed zijn. Nou, hier. Blauw. Hier is een blauwe. Hier, blauwe. Kijk hè. Wat zeg als je aansteker het even doet.
Je gaat langzaam zeg, hé, vergeleken met vorig jaar. Echt, echt langzaam. Knalletje. Hoppa. Ja, een paar nitraat in. Kijk, ja, hoeveel chouette ook nog. Ja. Ja, koolnitraat. Bombaboom. Gewoon even wat knallen, joh. Kijk, leg hem even hier neer. Beetje zo. De camera ook nog vasthouden. Kijk, en de voeren nog. Ook wordt die steeds 200. Oké. Hier. Bij 2000. Max R. Oh. Hoppa. Goed. Koolnitraat. Oh ja. Scorpiootje. Verder gooien. Oude Scorpio. 2 gram. België. Oh, zo. Gek hoor. Hier. 2000. Bij 2000. Ik wil al wel mee. Met jullie mee, hè? Hammer. Mini. Piranha. Cometa. Even wat knallen, jongens. Doet het niet. Hier, oude chouette knallen. Bombaboe. Nog verder even. En dan even afstampen. En de FP3 White. 3 gram. Had ik er ook een? Lekker. Maat is tevens. Oh, is het nog wel gepiemd of wat? Nee hè? Hier, 902. 901. Allebei tegelijk of eentje? Eentje toch? Ja, doen we als eerste. Allebei tegelijk hè? Lekker. Oh, een potje. Wat heb hij nou? Ja, Een brandblusser? brandblusser. Ja, volgens mij wel. Ja, dat is een brandblusser. Ja. Later. Beste mensen allemaal. Hoor. Twisted freaks and twisted hoes. Freaks and hoes.